Was het werk, ja. Ik stond in de keuken en ik hoorde een heel apart geluid. Ik kon het niet echt thuis brengen totdat mijn collega en een aantal mensen bij mij de keuken binnenkwamen stormen. Waaronder 1 gewonde. En die zijn via de kelder zijn ze de trap naar buiten gegaan, naar buiten gevlucht. Vervolgens een vrouw met 2 kinderen, die zoeken dekking ook bij mij in de keuken. En die heb ik naar beneden gebracht. En toen hebben wij de gewonden nog geholpen. Bij de buurman naar binnen gebracht. De kinderen in veiligheid gebracht en gewacht tot de hulptroepen kwamen. Want hoeveel gewonden waren er en hoe waren zij eraan toe? Bij ons op dat moment was er 1 gewonde. Maar toen ging ik om me heen kijken en op het plein hierachter, wat het Karmenplein is, heb ik sowieso 1 dode gezien. En later ben ik teruggegaan om te kijken hoe het boven allemaal was. En bij ons werd de slachtoffers die werden opgevangen. En het winkelcentrum erbij afgesloten onder begeleiding van de politie. En toen zijn we een aantal gewonden en doden tegengekomen. En kan je een inschatting maken van hoeveel dat er zijn? Wat ik nu begrepen heb, dat er 6 of 7 zijn. 7 doden. En 12 gewonden zeker. Kon je iets voor de gewonden doen? Nee, we hebben ze geprobeerd om, waar het kon, om hulp te bieden, te stabiliseren. En het enige was wachten tot ambulancepersoneel. Er moet een enorm paniek zijn geweest. Het was wel paniek. Kijk, op het moment toen het gebeurde, was ik natuurlijk achter in de zaak, in de keuken. Van het restaurant. En ik heb niet precies gezien wat er boven gebeurd is. De schutter is via een zijkant een vleugel binnengekomen en is daar in het wilde gaan schieten. En hij heeft het hele winkelcentrum doorgelopen. Ik heb zelfs gehoord dat hij op het middenplein zelfs de tijd heeft genomen om zijn mitrailleur, want het was een mitrailleur, die nog door te laden. Dat is gewoon bizar. Dat is gewoon gek. Maar ja, want je echt een ongeluk zijn geschrokken toen ineens allemaal mensen gewond de keuken in zag rennen. Ja, zeker. Nou ja, allemaal, dat was er maar eentje. Maar ja, wat je daarna ziet, is natuurlijk wel een beetje schrikbarend. Wat was dat precies? Ja, die mensen die wel op de grond zitten liggen. In het winkelcentrum zelf. Wat heb je toen gedaan? Je hoofd koel houden en hulp bieden waar het kan. Was je niet bang dat de schutter terug zou komen? Nee, ik hoorde dat hij... Of het daadwerkelijk klopt, maar ik hoorde dat hij zelf dood achter de kassa bij Albert Heijn lag. En het schijnt dat hij zijn laatste kogel gebruikt heeft voor zichzelf.